Goedemorgen, u kijkt naar het weerjournaal van Weerplaza.nl. In het noorden van het land bevinden zich momenteel een aantal wolken en buien. In de rest van het land lijkt het helder, maar op veel plaatsen is er dichte mist ontstaan. In een kabouw daalde het zich zelfs lokaal tot 15 meter aan toe. En daarmee liggen de temperaturen ook laag. Het kwam op uitgebreide schaal tot vorst en de temperatuur zal in de ochtend onder de mist niet heel veel verder oplopen dan een graad of twee. Maar vanmiddag, wanneer de mist oplost, wordt het ongeveer 10 tot 12 graden. En zijn er zonnige perioden, maar vanuit het zuiden neemt de sluierbewolking geleidelijk aan wel weer toe. Maar met weinig wind is het vanmiddag echt aangenaam weer. Vanavond wordt het dan wat meer bewolkt. De temperatuur die daalt niet heel erg, met waarde rond een graad of 7. Het blijft nog wel overal droog, maar morgen dan gaat het in de loop van de dag vanuit het zuiden op een aantal plaatsen regenen. Met name in het zuiden, midden en oosten van het land. Daar kan enige tijd regen vallen. In het westen, noorden en noordwesten blijft het overwegend droog. En de temperaturen die komen morgen uit rond 11 graden. De dagen na morgen dan is het wisselend weer. Met name op dinsdag nog een aantal buien. Vanaf woensdag dan blijft het overwegend droog en loopt geleidelijk aan het kwik op. De temperaturen in de nachten die worden geleidelijk aan ook wat hoger. En dat heeft allemaal te maken met een aanvoer van een zachtere lucht uit het westen. Mijn naam is Wilfried Jansen van Weerplaza.nl.